goed zaken. Ja, een beetje hier voor je jongens, hè? Ik zeg gewoon die door de hele hand erin, maar... Oh, hoe gaat het, hoe gaat het? Ik weet het niet zo nat. Nee, dat is ook heel moeilijk. Meestal dat is een beetje bij elkaar los. Dat ze het in elkaar omleunen kunnen. Hey, en na je een naaienvlog. Joet, heb ik wat bedacht van deze jeugd. Hallo. Hoi. Oh ja, dat hier ik mooi. Wil je nou opstenen wat tot ik het dingetje zie? Hoi. En dit hebben we nodig. We doen even per dingetje. We beginnen met de wattenstaafjes. Maar met alle drie wattenstaafjes pakken. Ik ken het net bij. Ik ken eigenlijk net bij. Oh, dank je. En al je truien? Ik ga het draaien. En dan in de Nee, net niet eerder. Dat is gevaarlijk. Jim had wel eens een tipi-tent, Sjoerd, toch? Ja. Een tipi-tent, dat is een mooie indianentent. Ja, die ga ik wel zo. Oké, nou is de bedoeling waar het als eerste van je truien, deze truienstukjes, wacht even, nog net beginnen. Ga even de plat op de tafel. Waar het als eerste van je fjouwen de truienstukjes oranje had zonder zon te rijden. Dus met chillen qua ons en water als eerste de truien loslid en dat ze steen blijven. Ben je er klaar van? Ja. 3, 2, 1, go! Eerst lastig, jongens. Ik kan hem wel hoor je. Hoezo? Ik weet het niet zo nat. Nee, dat is ook heel moeilijk. Meestal dat is een beetje bij elkaar los. Dat ze het in elkaar omleunen kunnen. Dan leunt de ene het in de ene, de oren het in de oren. Dat is het idee. Ik denk dat die steekt. Maar het is een draaisje opsteekt hoor. Nou, echt. Ja. Ja, Renate! Hoe dan? Wow! Ja, dat is de winnaar van de eerste challenge. Applausje voor Jadelin. Hoe dan? Heel knap. Dan als deze staat. Het trucje. Ja, het is wel heel lastig, jongens. Want eigenlijk maar een tipi-tent, dan doen ze er een touwtje omheen, hè? Dan doen ze een beetje bilkordel en dan doen ze een touwtje omheen. Dus, maar dit is hartstikke knap. Super. Nou, maar met de wattenstaafjes wel heel even in. Dan gaan we op naar de volgende challenge. De volgende challenge heeft een tissue doos bij nodig. Hier maak je de doos wel vast even aan. Dus het bovenkantje maak je vast af. Verder maak je nog niks van. Ja, pak ik de troep. De troep. Oké. Maar het eerste veldje wel even pakken. Het eerste veldje. Dit is opsteken. Vind je niks? Pak de eerste er maar uit. Nou, op de goeds bloot dan de tweede wel omheen steken. Steeds gaat het al voor hoor. Ja, bij jaren ik al. Eentje eruit. Oh. Ja? Hartstikke goed. Oké. Maar met de eerste tissue wel een meer aan. A few moments later. Oké. Nou, je hebt al je de tissue dozen clear lezen. Nou is de challenge en net te beginnen. Ik tel aan van 3 naar 0 aan. Pas bij 0 beginnen. Nou is het waar het als eerste de tissue dozen leeg. Ja, dat is Oké. Wachten nog even, wachten. 3. Ho, wacht je. 2. En je maakt 2 handbroeken trouwens. Dus 3, 2, 1, go! Kom op! Ja, een beetje hier voor je jongens, hè? Ik zeg gewoon die door de hele hand erin, maar... Oh, hoe gaat het, hoe gaat het? Ja! Roeljan! Ja, ik ben klaar! Ik ben er klaar! Maar ik pak een hele stapel. Oh, goed zo. Ik ben nog net klaar. Goed. Ja, klaar. Jara! Ik had net een stapel pakt. Zo. Heb je echt, heb je zo? Hoe? Goed zo, zaken. Applausje voor jezelf, jongens. Maar Roeljan niet de winnaar. Lekker, Roeljan? Ja. Dat is best wel lekker. Ja, dat is lekker. Ja, je mag wel even smieten. Maar daar zouden we weer oproepen. Dat vind ik het
challenge. En dat is de beker mijn muntje challenge. Je vraagt jullie van mij een beker mijn muntje. Heb je hem hoor? Maar met muntje eruit helje. 20. 20 cent. 20 cent. Dat is hier al dezelfde. Dan zet ik de bekers. Maar moet je hem stoel wel even aan de kant zetten. Achteruit. Maar moet je hem steken. Oh, moest het erin komen of zo? En dan is het inderdaad de wedstrijd waar het als eerste zijn muntje die speelt. Maar ik maak even een line op een want je stelt het te dichtbij. A few moments later. Nou, ik ga de been een beetje verder voortzetten, want anders weet het wel heel dichtbij. Oké, je mag elk je eigen beker. Dus goed er komt dat je muntje in je beker komt. Denk om de lampen, die hing je er wel wat onhandig. Nou, ik denk dat het zo beslagen gaat. Nou, ik zou zeggen, wat hem als eerste erin had, is de winnaar van deze challenge. 3, 2, 1, go! Zaken van mij. Oh. Ik ben midden squeak. Ja, dat is mee. Dat is mee. Dat is mee. Ja, Teertje! Zet het erin! Nee, dat is mee. Nee! Potato. Oei. Potato. Als actie is lekker spannend. Oh, foei. Dit is nog lastiger dan dat ik dacht. joh. Nee, erop. Teertje, hier krijgt haast, hè? Je ziet het mee. Oh, ik sta in de krekkel in. Ja, dat is heel serieus bezig. Oeh, haast erop, Jan. Weet ik veel, mensen erbij. Oei. Nee, die is van mij. Die is van mij. Tegel. Zal ik wat extra muntjes pakken, dat een idee? We zetten bekers een beetje in de midden. Oh, maar dit is Maar het zit een beetje makkelijker. Dit is moeilijker dan ik dacht. Ik dacht, dit is het makkelijkste speeltje, maar dat is niet zo. Dit is het moeilijkste. 3, 2, 1, go! Oh, iedereen met een vraag. Nee! Dit is nog lastig. Oh! Lees ik 2 muntjes op de stoel van Jara, ja. Lees er 2 op. Goed zo. Oh, waar zullen we dit winnen? Maar de beker is nog wat dichterbij, jongens. Nee! Oh, oké. Dat is dit is eigenlijk. Goeie oefening. Dit is oefenzacht. Nee! Goed zo, haast. Ik lees een muntje heel te wel weer aan. Dit was hem niet. Ja, dan gaan we het minder moeilijk. Shit, pak daar maar in waar, dan zie je wel op. Heel even op. Wat doe je fanatiek, jongens? Ja! Nee! Ja, Teertje! Teertje is de winnaar, olé, olé. Applausje voor Teertje! Applausje voor Teertje! Nou, een zak is dus heel simpel. Hele leuke opdrachtjes waarmee ik denk dat ik gewoon thuis haast. Even wat hebben we al je die, jongens? We zijn begonnen met de waterstaafjes. En hier Jara als eerste kleer, hè? Best lastig, maar het is lukt. Nou. Daarna dienen we de tissuedozen, wat die als eerste leeg en waar weer dat? En wat weer die tactiek, Rolf Jan? Hoe die is het? Dat is heel veel met de hond erin is en dan al die stapels tegelijk pakken. Ja, eigenlijk weer wat de bedoeling is één voor één, maar doe is wel, dat is wel heel toek, hè? Wie is wel als eerste kleer. Ja. En als laatste dienen we de beker met het muntje. Dat kist ik dan maar een lietsbaltje of een stuiterbal, dat kist op alle manieren van. Maar we dienen het met een muntje. En Teertje eigenlijk in het begin al een keer in, maar die vloepte er weer uit. En later hier ze echt de winde muntje in de beker. Hartstikke leuk. Ja, zak is dus heel simpel leuke opdrachtjes doen. Ik ben benieuwd game de thuis echt proberen. Let het thuis even witten en stuur even wat foto's. Dat vind ik wel leuk. Wij zo'n sissen. Vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauw kom mee. En via het met de chiller te downloaden van die tablet als telefoon. Tot een nieuwe chats van.